De jaarlijkse ambassadeursdag van de stichting Opkikker gaat dit jaar niet door. Dus gingen de vrijwilligers bij de ambassadeurs langs. Ik ga zo meteen op bezoek bij Mayim. Mayim is een van onze ambassadeurskinderen. En we gaan haar en haar gezin een verrassing bezorgen. En die verrassing is een doos vol lekkernijen en spelletjes van de stichting Opkikker. Wat doet de stichting Opkikker eigenlijk? De stichting Opkikker geeft kinderen die letterlijk een opkikkermoment nodig hebben een verrassing. Meestal doen we dat bijvoorbeeld op het Centerparks, waar we leuke activiteiten organiseren. Hele spannende dingen, helikoptervluchten, motoren, verzin het maar. Maar ook voor mij de leuke fotomomentjes en dat soort dingen. Dus we doen hele leuke dingen samen. Ja, dat kan nu even niet. Dus om toch te laten zien dat we ze waarderen, komen we vandaag een leuke verrassing bezorgen eigenlijk. En dat allemaal coronaproof. De handen gewassen en mondkapje op. Hoi, goeiedag. Ik ben van Stichting De Opkikker. En we dachten, we komen jou vandaag een leuke verrassing bezorgen. Dus ik heb een doos met leuke dingen bij me voor jou. Hoe vind je het bij je om een opkikkerdag te krijgen? Leuk. Oh mijn god. Mayim. Wijn. Champagne. 3000 ambassadeurs kregen vandaag een pakket. Ook Mayim is actief voor de stichting, vertelt haar vader. Allerlei acties, dus met koffie en rondbellen. Koffie en rondbrengen? Loten verkopen, ja, en nou van alles. En mobieltjes inzamelen. Ik ben al mijn mobieltjes kwijt. En daar krijgt de opkikker dan weer geld voor om leuke dingen te doen. En daar is zij heel goed in. Dan gaan ze de deuren langs gewoon. En doe je dat allemaal zelf, die mobieltjes tellen en ophalen? Ja, die opkikkerdagen waren wel belangrijk. Die waren voor ons ook erg belangrijk toen ze het heel moeilijk had. Ze had net een hele zware operatie gehad. Ja, dat is 10 jaar geleden alweer. En ja, daarna gewoon opkikker, ambassadeur. Wij willen jou bedanken, want jij bent onze ambassadeur. En daar zijn we ontzettend blij mee. Dus vandaar het cadeautje van vandaag. Dus dankjewel, Mayim. Veel plezier vandaag. Geniet van de chips.